Startgevallen. Dit ziet er beter uit voor Amiral Verne in de rechterbaan, hoewel die van die 5 meter voor nu nog 2 meter over heeft gehouden. Maar Ascobond die moet op dit moment toch vooraan gaan, niet maar. Ja, Ascobond die heeft er nog niet hoor, want Amiral Verne die gaat nu heel sterk door. Er zijn nog 100 meter te gaan. Ascobond die zou toch tegen zijn vleugels moeten strijden om die Amiral Verne terug te halen. Dat gaat niet lukken. Amiral Verne maakt het spannend en door de kantrit. Beide paarden in dit gewonnen. Ze komen terug naar de Ascobond door de rechterbaan.